van de caisson. Sleeboten trekken ons langzaam in de richting van het sluitgat. Na de ramp van 1953 stond men voor de keuze. Of alle dijken rond de Lauwerszee over 32 kilometer ophogen, of de binnenzee afsluiten. En dat laatste is het geworden. Met 25 caissons is de 13 kilometer lange afsluitdijk nu voltooid. De 13 kilometer lange dijk biedt verhoogde veiligheid. Maar vooral, er is 9000 hectare aan ruimte gewonnen. In 1969 was het soort van Zwiert-skiën en nij Longewaard binnen. De Lauwerszee wat Lauwersmaar. Friesland vertelt in 2 delen over 50 jaar grutskes, skintme, delgong, weer opsteen en spanning tussen natuurorganisaties en boeren. Over een gebied dat in een hele eeuw een toonaanjouwend nationaal park werd koer, waarin natuur, recreatie, landbouw en visserij naast elkaar floreren konden. Maar er binnen grenzen aan de groei. Door de zeespiegelstijging neemt de verzilting ta en dat bedriegt de landbouw. De haven van Lauwerszee is vol, maar ligt midden in het nationaal park. Kinderrecreatie onbedimd teruggroeien zonder dat de rest in het gebied versteurd wordt. En wat binnen de gevolgen van de afsluiting van de Waadzee? Bij de afsluiting van de Lauwersmeer is een pijl afgesproken. Het pijl ligt vrij laag, op min 93 centimeter, onder NAP. En als je nagaat dat het getij varieert tussen de +1 en -1, dan weet je ook dat gedurende een lange tijd dat het zeepeil hoger staat dan het Lauwersmeerpeil. Ja. En dat betekent dat er een zoutwaterdruk staat onder de dijk door, op de sluizen en ook op de hele dijk. Dus het zoutwater wil er onderdoor naar dat diep gelegen Lauwersmeergebied. Ja. En dat levert zoute kwel op. Ja. En met zeespiegelstijging zal die zoute kwel groter, sterker kunnen worden. Dus ook voor het boerengebruik en voor het boerenland kan dat zoute kwel leiden tot een grotere opgave voor zoetspoelen van het binnenland. Dus de waterschappen die zijn er ook naast naar op zoek om daar voor de toekomst goede oplossingen voor te vinden. Ja. En als Rijkswaterstaat kijken we met name naar wat er op zee gebeurt. Ja. Dus wat de zeespiegelstijging daar bijvoorbeeld gaat doen en hoe de Waddenzee daarop reageert. En uiteindelijk is het van belang om die kennisvelden bijeen te brengen om voor de langere termijn tot goede aanpak te komen voor het beheer van het gebied binnendijks ook weer. Ja, dat moeten we echt samen doen. Geerwerking tussen alle partijen om de Lauwersmaar heen. Dat is het streven 50 jaar later. Maar 50 jaar lien bij de Lauwersmaar nou correct het resultaat van een lange strijd van Friesen tegenover de grezers. Met name de Zoutkamper Fiskes en de Nederlandse regering. Het kabinet ging pas om na de wettensneedramp van 1953. Door de dikterieke laai rekken de Fiskes van Zoutkamp en het Frieske Dokkemernijen Zielen haar viskwetter kwijt. Vooral Zoutkamp waard je terug hut rekken. Boetendijks waters compensatie een naaie haven online, Lauwerszee. Er kwamen een viskaanslag en een skipswerf. Lauwerszee ontwikkelde hem door zijn centrale ligging tussen de Noord-Duitse havens en Haas daar een belangrijke haven. Lauwersoog is van oorsprong een visserijhaven. Het leefde ook van de visserij. Inmiddels heeft Lauwersoog veel meer betekenis gekregen. De windparken die ontwikkelen zich hier voor aan onze kust. Het is begonnen boven Noord-Duitsland en groeit steeds verder deze kant uit. Dus je ziet nu ook een mix van schepen in de haven. Je ziet daar de windkatamaren. Die brengen mensen van en naar de windmolens en onderdelen en service en dergelijke. Het zijn Duitse schepen? Ja. In dit geval zijn Duitse schepen, maar er zijn ook heel veel Engelse schepen, Noorse schepen, Deense schepen.
Het is ontzettend internationaal geworden. Soms denken we wel eens van in welk land zitten we hier, want er wordt heel veel Engels gesproken zo langzamerhand. En het is op dit moment zelfs zo dat de haven al behoorlijk vol begint te lopen. En ik zou graag willen dat de haven wat groter wordt, maar dat is natuurlijk lastig. Hè? Werelderfgoedwaarde, daar knabbel je niet zomaar een stukje van af. En de vraag is ook of je dat zou moeten willen. Ja, de een die ziet het als een bedreiging, ik zie het als een enorme kans. Want wil je dat werelderfgoed goed beheren, dan zul je op een andere manier met je maritieme activiteiten moeten omgaan. En mijn hoop is eigenlijk dat we binnen 5 jaar toch wel een behoorlijke verandering gaan zien komen. Met name op het gebied van fossiel brandstofverbruik. Naar elektrisch, CQ waterstofaandrijving. En technisch is dat al heel goed haalbaar. En zo gauw dat ook grootschalig toegepast gaat worden, is dat ook economisch een enorme kans. Betekent alleen dat je er wel bereid moet zijn om te onderzoeken hoe dat dan zou moeten en dat je bereid bent om daarin te investeren. Maar ik denk dat het sterke van deze omgeving is van wij gaan niet zo lang praten en zoeken, wij gaan gewoon dingen doen. En dan stoten we misschien een keer ons hoofd, maar dan gaan we het nog een keer doen en dan hebben we het wel voor elkaar. Geen woorden maar daden. Dat is heel sterk in Lauwersoog, denk ik. Wij verbruiken als Wagenborg Passagiersdiensten zo'n 3,5 miljoen liter brandstof per jaar. En dat is voor de veerdienst Ameland-Holwert en Lauwersoog Schiermonnikoog. En het verbruik van de schepen varieert heel erg. Op Ameland verbruiken ze wat meer dan op Lauwersoog. En het schip waar we nu op staan verbruikt zo'n 160 tot 190 liter per uur. Daar wil je vanaf? Nou, het kan anders en we hebben de verantwoordelijkheid om het anders te doen. En daarbij zijn die schepen er dan nog niet? Nou, wij willen graag verder kijken dan vandaag. En dat is best een moeilijke opdracht, omdat die schepen gebouwd worden voor een periode van 25 jaar. En je eigenlijk eens over de normale horizon heen moet gaan kijken. En dat is bijna onmogelijk. En toch hebben we die opdracht. En waterstof is natuurlijk non-fossiele brandstof. En daarmee, wat ons betreft, een serieuze optie. Visker Johan Rispes van de Soortkant 18 is vol vuur troch de enthousiaste verhalen van Albert Keizer van Wetterstof. Hij wil een van de eerste viskers wezen die op dat Wetterstof varen zal. Toen zei iemand tegen mij, ja, ze zijn ook niet met gasolie begonnen omdat de kolen op waren. Het is gewoon een proces. Ik denk, hé, dat zit wel wat in vanzelf. En waarom? Gasolie is ook nog niet op. Maar als er nieuwe ontwikkelingen zijn, dan moet je daar zo doorheen spelen. Vind ik wel. Ja. Kijk, en altijd maar wachten tot een ander wat doet, ja, dan loop je ook achter de feiten aan. Nou, en dat past dus heel mooi op zo'n werelderfgoed Waddenzee. Kijk, ik hoop dat we hier zo nog heel lang op kunnen vissen. Ik bedoel, als ik even terugkijk, op Zoutkamp is er een familie die al 4 generaties op garnalen vist. En ik hoop dat na ons ook nog sowieso 4 generaties gevist kan worden. Ja. En als je dat met waterstof kunt ontwikkelen. Ik weet ook wel, je bent maar een druppel op een groeiende plaats vanzelf op wereldniveau. En dat weten we allemaal wel. Maar ja, ergens moet je beginnen. En dit is een leuke kleine haven. Je hebt geen Rotterdam bijvoorbeeld, wat over zoveel schijven moet. Ons moet er een vergadering vrijdagmiddag om 5 uur belegd worden. Nou, dan is dat dan zo. En dan lukt dat in 9 van de 10 keer ook wel. Maar dit zijn allemaal, vind ik, positieve ontwikkelingen voor de generatie na ons. Ja. De molkenvaske stroom aan de Lauwersmar waren in de eerste jaren voort oerspield met Duittoeristen uit het noorden. De ouders van Jelle Bos begonnen daarmee een camping die hij later oornaam en uitbouwde. In de jaren 80 en 90 met de hete zomers, met het gebrek aan andere activiteiten en faciliteiten, was hier heel druk. Zag hij zwart van de mensen op het strand. Ja. Je kent het wel met een koelbox, een windscherm. Autootjes, ja. Autootjes, maar ik heb al jaren niemand met een koelbox of een windscherm zien sjouwen. Je ziet nu een verschuiving naar meer verblijfsrecreatie. Massatoerisme heeft natuurlijk snel een rare smaak.
Maar het gebied is zo groot. Als wij hier wat willen bereiken en we willen meer vitaliteit creëren door de economische invloed van meer toeristen, dan moeten wij hier nog wat mensen heen halen. Ja. En die verdwijnen ook zo in het gebied. Kijk naar Schiermonnikoog, daar lopen 300.000 mensen per jaar gaan daarheen. Elke keer poept de veerboot dikke 1000 mensen uit. Nou, op het eiland zie je ze bijna niet terug. Maar ik denk ook vooral dat het belangrijk is om de bezoekers in dit gebied ook lang in het gebied te houden. Ja. En de piek in de zomer wat te temperen en de aantallen in de winter wat op te krikken. Ik denk dat Lauwers ook de perfecte plek is om op het gebied van toepassing van duurzame energie, duurzame middelen vooruit te lopen. Daar hebben we het over? Waterstof, voortbewegen bedrijfsvoering op waterstof, zonne-energie, windenergie. Maar ook gewoon een zuinige bedrijfsvoering, een verantwoorde bedrijfsvoering. Dat kan bij ieder bedrijf hier op Lauwershoog. We zijn een kleine gemeenschap met praktische ondernemers, dat kunnen we wel heel snel. Ik denk dat je een goede balans altijd moet vinden in het gebruik van het gebied waarbij de mensen de omgeving ervaren. Of juist de natuur gaan waarderen door een verblijf. Waardoor het bijna een educatieve functie ook heeft. Als je de natuur om je heen hebt, waarom zou je er niks mee doen? Het is zo'n mooi gebied. Je wordt er vrolijk van. Het is voor de gezondheid ontzettend belangrijk als je in Nederland beschikt over ontzettend veel natuurgebied. Je kunt mensen wel medicijnen geven, maar je kunt ook zeggen van ga een dagje naar het Lauwersmeergebied. Dus kijken hoe vrolijk en opgewekt je terugkomt. Het zien en het horen is zo belangrijk. Ja, daar kan geen paracetamol tegenop. En het is gewoon een dag hier, is een dag helemaal los van alles, van het werk, van de wereld, van de stad. Dus dat is mooi. Helemaal leeg. Ja. Nou, je komt dus vaak hier? Ja, elke paar weken wel. Ja. Ik weet nog dat ik kwam van een huis uit ergens in Greensloon. En ik sleepte oordaan een heel soort. En ik ben hier komen te wennen en ik sleep nooit meer oordaan. Het is heel machtig groot wat hier gebeurt. En het is ook heel moeilijk om het te beschrijven. Maar hier wezen brengt je OSA dicht bij jezelf op een of andere manier. En dat ken ik wel in het flatgebouw in Amsterdam weer, dat ken ik wel. Alleen ik ken dat net. Ik word hier geconfronteerd met vooral het mooie en zo nou en dan ik het wrede. Maar het tilt mij wel OSA op. Ik ben volle uitreister op een of andere manier, ik ken volle meer aan. Dus vooral het licht. Maar het heel dicht bij die elementen reizen, dat doet mij heel erg goed, denk ik. Als ik burg thuis kom en ik ga even op het terras staan en het waait hut, dan is het te krijgen alsof die wien, die zwaargen ik wat meer mooi maakt. Of dat je waarom komen van het werk in die dag en je komt naks waarom en de mannen die skient hier in het meer. Ja, dan ga je daar even staan en dan drink ik er altijd wel even een glaasje wien bij. Maar dan is het correct alsof ja, de omgeving mij zegt wel, het is goed. Je kunt samen mensen verliezen. Maar ik kan net samen deze natuur kwijtraken, want die bloot. En die verhoort ik wel, maar dat is heel traag en dat zie je haast net. Je ziet wel het omslaan van het waar en je ziet gewoon het wetter, welke kant de wind nou weer uitkomt. Of ik jaar in het boezien, ja, dat is toch een soort, dat is toch een goed Fries woord. Dan in één, dan wordt de wind meer en meer
en meer. En dat jaren keer zo duidelijk om het huis heen. Alles begint ik te rottelen, mijn huis begint te bewegen. Als ik op bed lees, dan denk ik, oh, dit is saffier. Want dan lees ik in een soort van witse. En dat koestert mij. Ja, ik denk dat het klopt, dat de natuur is er altijd. Ik wil onvoorspelbaar, maar hij gaat nooit bij mij waai. Dat is heel treestend. Waar ik zo geniet van zijn wemplak aan de mar is de zeeën, de zeearend, die uitgegroeid is naar een vierde toeristische topattractie. Wat je bij het nest van de zeearend hebt, is is net een boom daarvoor, een wilg, en die is behoorlijk doorgeschoten afgelopen jaar. Ja. Dus nu is het nest half verstopt. Ja, precies. Ja, want voorheen kon je het al ontzettend goed zien hier. Dat is een kolossaal groot nest. Ja. Maar hij zit er wel? Ja, ik zag hem op het nest zitten. Ja. Maar er is wat twijfel over het legsel, of het er wel is. Er wordt verondersteld dat het dit jaar geen legsel wordt. En wat de oorzaak is, dat weten we niet. Maar ze zijn er wel. Ja, voor een paar weken terug waren er 7 gespot, 7 zeearenden. Ja, maar ja, je hebt ook de jongen nog van de afgelopen jaren die ja, klopt, die doen ook zwerven. mee. Ja. En dat is natuurlijk een indicatie dat er voldoende voedsel is, hè? Ja, meer dan. Voor zoveel zeearenden. Ja. Ja. Als je zo'n nest bekijkt wat er allemaal aan voedsel in zit, hè, resten dus nog, dat is vis, dat zijn kleine eendjes, die duikeendjes, die pakt hij meer goed. Als je nu dan een gans die pakt, en dat zit hier volop. Dus allemaal eten voor het beest. En de ruimte, en de enorme rust die je hier nog hebt. Ja, de eerste keer dat ik hem zag, dat was echt tientallen jaren terug. En dan was hij echt bijzonder hier. Toen broedde hij hier nog niet, maar toen kwam hij hier wel eens voor, op trek. En toen werd al snel de zeearend de vliegende deur genoemd. Hij is ontzettend breed, hè, een spanwijdte van 1 meter of 2. En hele rustige, trage vleugelslag. In een paar slagen die hij aflegt, legt hij een afstand af van honderden meters. Dus hij is met een paar slagen weinig energie, is hij bij wijze van spreken zo op het eiland op Schiermonnikoog te fourageren. Dus het zegt al eventjes hoe groot zijn gebied zou moeten zijn, waar hij behoefte aan heeft. En die 7 die er voor 3 weken terug werden gesignaleerd, zegt ook al iets over de populariteit van het gebied bij die vogels. Er is voldoende eten, er is voldoende ruimte en er is voldoende rust. Romte wie ik de reden dat de feestje flink mooi betellen onder de onliskosten van de Lauwersmar. Het leger hier behoefte aan grootschalige oefenterreinen. Dit ook zat in het zin van pacifisten die het terrein een skofke bezetten. Het kroetfabriek van Muidenchemie zocht ik de romte van het Lauwersmargebied. Ik daar kwamen protesten in. Later ging het fabriek failliet. In de tijd van de Koude Oorlog wien je vooral grootschalige oefeningen met tanks en oorpanzerrio. Later kwamen er missies in Afghanistan en Irak. Soldaten worden daarom nou taret op anti-guerrilla-acties in stedelijke gebieden. Daarom wordt er hier een dorp nabouwd. Alleen als de oefeningen binnen gaat het op slot. Het beslag dat de feestje luidt op het terrein is in de jaren heel tijd lietser worden. Natuur en recreatie profiteren daarvan. Landschapsarchitect Wiebe de Vries heeft een leiding over de inrichting van het gebied. Hoe zocht hij naar het resultaat? Het is als ontwerper is natuurlijk een fantastisch project geweest. In al die jaren dat er een lijn uitzetten worden koer, een tanktrand uitzetten koer, wat mij nu asket. Het past mij, die natuur, het past mij dat dit een hele speciale natuurpolderwand is. En dat voor alle inrichtingszaken een eenheid is werken. En ja, het hier oorskent, maar dit is het wel. En daar moeten de mensen het nog mee doen.
En door Defensie ook het nodige mee. En door de recreanten het nodige mee. Door de bootjemensen het nodige mee. Door de horeca het nodige mee. Het is in de weekend hier hartstikke druk. En er komen vele honderden mensen recreëren. Nou, die komen hier ook heen omdat ze er toch van genieten. En het is stevig opzet en dat heeft mij wel post. Het skiën van Waadzee en Lauwerszee wie een forse ingreep in de natuurlijke stremingen in het gebied. Voor de afsluiting van de Lauwerszee een belangrijk spielmaar met toch de vaarwegen, vooral die op de Waadzee, op diepte bleven. We hebben bericht voor een scheepvaart. Gronddiepte tussen de westkant 9 en de westkant 13. Scheepvaart wordt geadviseerd tijdens laagwater middenvaarwater of rode zijde aan te houden. Mijn neef die was 30 jaar dat de dijk dicht ging, dus je hebt dat heel erg bewust meegemaakt. Dus moet jij eens zien hoeveel water uit die Lauwerszee komt, 2 keer daags, naar binnen en naar buiten gaan. Dus dan krijg je erosie, dus het slijt uit en dan hou je diepte. Maar als je ziet dat die dijk ervoor gekomen is, ja, die dijk die houdt hem tegen, dus het moet allemaal weer de andere kant op. En dat verneem je hier ook. Toen waar we zo net voeren stond 20 meter water, hè? En nu staat er nog een meter of 5, hooguit 6. Maar dat is dus 13, 14 meter zand bijgekomen, zeg maar. En dat is nou net wat die dijk gedaan heeft. En nergens om maar Lauwersoog. Ja, het is gewoon een haven met uitstek. Ja, en dan moet je die haven moet bereikbaar blijven. Wij maken ons als Wagenborg Passagiersdienst enorm zorgen over de toekomst van de bereikbaarheid van de eilanden. De bodemstijging gaat sneller dan de zeespiegelstijging. En dat betekent dat de Waddenzee sterk aan het verdrogen is. Met name door het afsluiten van de grote spoelmeren zoals de Zuiderzee en de Lauwerszee. Het evenwicht van de Waddenzee is verstoord. En daarbij komt ook nog dat Maasvlakte 2 grote invloed heeft. En de zandsuppletie op de eilanden. Ja, en dat doen we zelf. Nou, we doen eigenlijk alles zelf. Ja. Maar de consequentie is wel dat natuur en bereikbaarheid met elkaar in spanning raken. Schiermonnikoog wordt bereikbaar gehouden door baggerwerkzaamheden. Dat doen wij, of in opdracht van Rijkswaterstaat wordt de geul op een afgesproken breedte en diepte gehouden. Dat is een vergunde diepte. Daar mogen we ook niet zomaar dieper gaan of zo. Dus dat zit ook allemaal vastgelegd in Natura 2000 wetgeving en de planologische kernbeslissing voor de Waddenzee. Maar we zien met het baggerwerk dat het op een aantal plekken aan het toenemen is. En we proberen dat ook te verklaren waardoor dat komt. En ook inzichtelijk te krijgen van wat er in de toekomst op ons af gaat komen. We zijn er nu aan gewend geraakt om te alle tijden naar het eiland te kunnen varen. Met een afgesproken breedte en diepte. Maar met alle veranderingen kan het in de toekomst dus wel eens moeilijker gaan worden. En moet je mogelijk gaan nadenken over andere vervoersconcepten. Ja. En dat zou kunnen zijn op getij varen of het splitsen van passagier en goederen. Dat je de goederen op getij laat varen met hoog water en dat je kleine passagiersscheepjes de frequente verbinding laat onderhouden. Als je zegt we moeten op tij gaan varen, en dat heeft een gevolg voor de bereikbaarheid. Dus dan kun je alleen een paar uur voor hoogwater tot een paar uur na hoogwater naar Schiermonnikoog toe varen. Daarmee haal je de continuïteit eruit. En daarmee is het voor bezoekers van Schiermonnikoog minder duidelijk wanneer je vaart. Dan kun je fysiek minder mensen naar het eiland brengen. En dat is natuurlijk van invloed voor de leefbaarheid van zo'n eiland. Ja, er moeten keuzes gemaakt worden, wat willen we met de bereikbaarheid van eilanden. En dat gaat zeker spanning opleveren met wat de natuurorganisaties willen, handen af van de Waddenzee. Dat zijn ook maatschappelijke vraagstukken. Dus je kan natuurlijk blijven, technisch kan het. We kunnen blijven baggeren, maar het zal meer en meer worden. De kosten nemen toe en het effect op de natuur zal ook gaan toenemen. Je kan wel heel egoïstisch gaan en denken van oh, je komt er toch altijd wel in en uit met een bootje van 2 meter. Maar je hebt een haven, in zo'n haven er hoort bedrijvigheid te wezen. Ik bedoel, en dan kun je wel denken van oh ja, zal mij maar reden roesten van
kan mij de schelen, ik kom er wel in. Maar zo denk ik in ieder geval niet. Je moet met elkaar zo'n haven draaien. Nou, dat geeft werkgelegenheid. Daar heeft de provincie Friesland wat aan, daar heeft de provincie Groningen wat aan. Ja, ik heb al vaker gezegd, die Udo die hier over de muur rolt, die rolt naar de bakker, de slager, de kapper en noem allemaal maar op. Je moet toch met elkaar zorgen dat we hier een beetje de toko aan de draai houden, zeg maar. Lauwerseer moet regionaal speerpunt worden in de nieuwe op waterstofgebaseerde economie. Albert Keizer wie lang bevriend met Wubbo Ockels, natuurkundige en eerste astronaut van Nederland. Na zijn ruimtereis stwaatte Ockels hem op dwarseme technologie. Hij ontwierp het zieljacht de Ecolution, dat met onderwaterturbines energie opwekt voor de elektromotors. Het schip kreeg Lauwerseer als thuishaven. Na het versterren van Ockels in 2014 kocht Keizer met enkele relaties het schip en bracht het in een stichting onder. De Ecolution moet dit jaar nog op waterstof varen en het symbool worden van Dorsum Lauwerseer. Als je nou onderaan de voet van de windmolen een elektrolyzer neerzet, daar in waterstof gaat produceren, dan kun je dat in principe in gasvorm transporteren. Het moet sowieso uit lokale bronnen komen, vind ik. Dus ook zonneparken en getijdenenergie en windenergie hier boven de kust, want dat is lokaal, vind ik. En dan uiteindelijk willen we gewoon op waterstof gaan varen. En dat laat ik dan even zien dat het technisch ook helemaal niet zo lastig is om te realiseren. Ik heb hier dus de waterstofcilinders. Die koppel ik aan. Die brandstofcel die zorgt ervoor dat van die waterstof elektriciteit gemaakt wordt. Zo gauw die waterstof door die brandstofcel gaat, wordt er elektriciteit geproduceerd. Dus technisch is het mogelijk, het moet alleen op grotere schaal. Netjes tegen de alle vooruitgang bleef het verzooien van de Waardzee een grote bedreiging. Zou met alle kennis van nu de Lauwerszee ik afsluiten wezen? We kijken naar de Waddenzee alsof het een helemaal natuurlijk gebied is, puur zang. Het is werelderfgoed, dus het heeft ook hele grote natuurwaarden. Maar als je dat beter gaat duiken in de historie, in de ontwikkelingen, in wat wij als mensen hebben gedaan, dan zie je toch wel hele grote veranderingen. Maar nu is de factor natuur wordt zwaarder meegewogen, denk ik, in de beslissingen. Ja, de Waddenzee is nu ook zwaar beschermd, dus inpolderen dat zal er nu niet meer bij zijn. Sinds de jaren 60, 70 is dat beleid volledig omgegaan. Ja. Maar we zien nog steeds wel grote veranderingen door wat wij voor die tijd hebben gedaan in en om de Waddenzee. Dat is toch een gouden plakje. Het zit vlak bij Hilton, op loopafstand. Nou, wat is dat nou mooi. Als die een mooi restaurant heeft in de 16 jongens om begint de zinnen te zijn. Super. Ja. Doet het je zeer? Als, Ja, ik vind zulke dingen dat vind ik begruttelijk. Ja.